Welcome. This is the energy vibration verjaardaglezing voor de Scorpionetjes Sun Moon Horizon Sign. Het is de laatste week van oktober 2019 en deze verjaardaglezing is voor de verjaardagmensen vanaf 28 oktober tot en met 3 november. Dames en heren, bedankt voor de terugkomst en we gaan even kijken. Oké, dames en heren, de eerste bericht voor jullie is dat, de eerste bericht voor jullie is dat sommige van jullie have issues in this year. Dus jullie kunnen best wel een verjaardag lezen, even kan vragen. En het gaat van de year tussen dit verjaardag en volgende jaar, oké? Dus dat is de verjaardag lezen waar ik ga dieper. Ik kijk de huizen, wat gebeurt in je financial sector, in je work session, career study. Dus vraag eens even aan. Gebruik de link beneden om naar mijn website te gaan. Je kan ook, en ik doe de verjaardag lezen via de channel van Wekens doordat, maar als je wil een sessie met mij gaan boeken, kan je ook de link beneden. Daar kom je in deze kamer om te zitten. Oké, dus we gaan even verder. Niet vergeten om delen deze video. Doe de notification, druk op de notification button. Als ik het video upload, krijg je het direct, oké? As of 2020, dingen worden veranderd, dames en heren. Voor jullie Nederlandse, je krijgt veel meer van mij, omdat ik ben weer terug. Nou, sommige van jullie gaat even issues hebben met de ouders, issues met je ouders, issues met mensen in de markt, voor je boss, supervisor, dat soort ding, overheid, instelling, institutie, organisatie. Oké. Sommige van jullie gaat even issues hebben met de kerk, met de overheid, institutie, issues op de workfloor met je boss en dat soort ding. Dus heel veel issues en situaties. Dan, daar is een beslissing dat jullie moeten gaan maken. Wanneer deze energie komt op, is echt een beslissing wat jullie moeten gaan maken. Nou, voor sommige van jullie dat was geblokkeerd. Oké, sommige van jullie had gespeeld met een issue voor een heel lange tijd. Deze issue komt tot een eind. Dus sommige van jullie was geblokkeerd door institutie, organisatie. De blog wordt opgeheven van wekens doordat ze komen achter precies wat is gebeurd. Dus de blogs worden opgeheven, oké? En een nieuwe start komt in voor jullie na je verjaardag voor dit nieuwe jaar. Dus we gaan even kijken en we zien dat sommige van jullie have issues waar misschien moeten je ouders in een institutie inrichten kan zetten. Dus daar komt verandering, heel veel verandering. Sommige van jullie have issues op de workfloor en je gaat even kiezen om even weg te gaan. However, wanneer dat opkomt voor jou, dat komt best wel in. Sommige van jullie gaat besluiten om een nieuwe organisatie, misschien om te gaan relocate voor work of study of zo. Dat komt ook op in this year. En whatever the issue en situatie was dat heb je geblokkeerd, dat ga je nou zien dat de blokkades worden opgeheven. En this is good, oké? Dus zeer positive alignment van energies. We gaan even verder. Dus, dames en heren, we gaan even verder. Oké, dus die verjaardaglezing, dit is een verjaardaglezing. Ik ga even kijken naar de weekly lezing, omdat de verjaardaglezing en de weekly lezing is anders. Happy Halloween. Geniet van je Halloween. Ik weet dat Nederlandse begin Halloween om te vieren. Wij hebben het altijd gevierd. De laatste 2,5 jaar was ik weg. Ik heb echt kunnen bekleden in wat ik wil. Dus geniet daarvan als je doet Halloween. Nou, we gaan even kijken eerst aan de mensen.
En die energie van this year voor de mensen dat is geboren 28 oktober tot en met 3 november. Dit is je verjaardaglezing. Voor de mensen dat this energie van rechtvaardigheid is die energy vibration voor jullie. Dus jullie, dat is geboren 28 oktober tot en met 3 november. Rechtvaardigheid is de energy vibration. Dus alles wat is onterecht bij jou is gebeurd, komt nou a balance. Dus alles wat was onterecht bij jou gebeurd, komt nou a balance. Sommige van jullie dames, 45 jaar en ouder, word voorzichtig in this year. Doordat whatever the issue en de situatie dat is gespeeld, je komt daar niet goed uit. Dus wees voorzichtig. En dit is alleen voor de dames 45 jaar en ouder. Mannen of vrouw 45 jaar en ouder. Het ziet niet goed uit met de rechten. Oké? Dus wees voorzichtig. Voor de rest van de mensen die wil werk gaan starten en dat soort dingen. Of een nieuwe start of zelf iets kan doen. It is good, it is positive, het is een goede jaar om dat om te doen. Ik zie dat je krijgt help met alle onterecht dingen om balance in te brengen. De 6 van Pentacles, dus help komt voor de jonge mensen en voor de mensen die hebben de issue om op te lossen. Maar voor de vrouwen, mannen en vrouwen, dat heeft legalities, rechten, dat je moet iets met de rechten gaan doen. Het is niet zo goed voor jullie, maar de rest van de mensen, je krijgt help in this year with whatever legal issues en dat soort van dingen. En dat is voor de mensen dat is geboren 28. Dat is voor de mensen dat is geboren 28 november. Oké. Dus, oké, dus we hebben de energie van de Hermit voor de mensen dat is geboren op 29 oktober. En in this year ga je samenwerken met rechtvaardigheid en de Hermit. En jullie gaat even de waarheid over dingen even vertellen, oké? Jullie gaat de licht even laten verschijnen op dingen dat mensen was niet op de hoogte van. En dit is zeer, zeer goed. Vanwege doordat heel veel van jullie krijgen goede bericht. Dus sommige van jullie, als je bent een schrijvenaar, een kunstenaar of dat soort van ding, goede blik komt binnen. Zeer positieve alignment van energy komt binnen voor jullie. En voor jullie jonge mensen tussen de leeftijd van 15 en 45, 18, 45. Positive alignment van energy in this year. Iedereen krijgt wat om te en ik denk dat meestal van jullie gaat even de waarheid uitbrengen voor mensen. En dit is best wel goed en positief, oké? Dus we gaan even verder. We gaan even kijken aan de mensen dat was geboren 30 oktober. En wat hebben jullie in deze jaar om te werken met, is dat sommige van jullie hebben misschien issues met je moeder of een oude persoon, oma of zo. Maar het is een ramlier of een boodschappenpersoon die gaat je helpen om financial steun om te geven. Ik zie dat bepaalde informatie komt uit deze persoon kan in je leven komen als een master of iemand dat gaat je begeleiden en helpen je door moeilijke tijden. Dus die energie van de hoge prinses is hier voor jullie, oké? Dus als je bent geboren 30 oktober this year heb mee te maken met op de ogen. En dit is wanneer je geestelijke gids ga je begeleiden. Oké, je geestelijke gids ga je begeleiden. And it come up as masters of soul. Your financial stability come in balance, whatever the issue, the situatie is. Hier komt je financial stability in balance, wordt gekomen in een zeer, zeer positive energy. Zeer positive energy, oké? Dan hebben wij de mensen die is op 31 oktober is geboren. En voor de mensen die is op 31 oktober geboren,
Je moet jezelf meer gaan beschermen. Whatever the issue, whatever the situatie is, je moet jezelf meer gaan beschermen. Oké, transition komt voor jou en this is good. This is ook je eigen energy vibration. Transition komt in positieve manier. Sommige van jullie hebben moeilijkheid. Je hebt door moeilijke tijd gehad, doorgegaan en dat soort dingen. En transformatie komt best wel binnen. Sommige van jullie moeten best wel jezelf gaan beschermen. En sommige van jullie gaan jezelf beschermen van nieuwe liefde. Maar liefde komt zeer terug in je leven. En dit is zeer positief. Dus happy Halloween en gelukkige verjaardagen. Het is een jaar dat jullie moeten manifest. Especially op die dag manifest. Manifest wat het is. Dat je wil alleen iets goed voor jezelf. En het gaat in vervullen. Dus gefaciliteerd aan jullie. En happy Halloween. Als we gaan even verder. Voor de mensen die is op 1 november is geboren. Hebben wij de energie van de magie. En de energie van de magie komt op goed voor de jonge dames. 18 tot en met 45. Het is goed. Maar de rest van jullie, pas op wat je doet. Vanwege dat de 10 van zware is hier. En is dat iemand kan je in de rug of douwen. Of een jonge person. Of whatever the issue is. Of die mensen is. Maar het komt best wel. Pas op tegen mensen in deze tijd. In dit jaar. Want de dames. Dit is best wel goed voor jullie dames. Die jonge mensen. Maar voor de oude mensen, pas op, omdat daar zijn mensen dat is daar klaar om jou in de rug te steugen. Voor de mensen die is geboren 2 november. 2 november heb je mee te maken met innerlijke kracht. En dit is goed, omdat je gaat je innerlijke kracht vinden. Een steenbok gaat je helpen om je innerlijke kracht om te vinden. Om bepaalde negatieve influence van jou weg te halen. Sommige van jullie krijgen help van een steenbok om een ram uit je leven weg te gaan. Eens en voor altijd. Whatever the issue is, there's negative forces. Dat een steenbok ga je echt helpen om deze negative forces weg te halen. Whatever the issue en situatie is, oké? Dus voor de mensen die is geboren op 2 november. Dit jaar is een jaar waar je vindt innerlijke kracht. Waar iemand komt om zijn kracht om jou te delen. En te delen om te helpen tegen negative forces. Dat komt naar je toe. Oké? En dit is zeer positief. Voor de mensen dat is geboren op 3 november heb je mee te maken met een institutie of organisatie. Nou, whatever the issue dat je heeft met een institutie of organisatie, je vindt balance om deze in balance om te brengen en je wordt zeer succesvol. Dus whatever the issue situatie is dat je hebt mee te maken met een institutie, organisatie, je gaat even balance hierin brengen en je komt hier echt krachtige uit van whatever is gespeeld. Oké? En dit is best wel goed. Balance komt in voor jullie. En je wordt succesvol over een issue en een situatie met een organisatie. Dus we denken over kosten de battle. We denken over onttrek dingen bij overheidsinstantie. Onttrek dingen op school, op college. Dat soort dingen. Je komt hier goed hier uit. Meestal van jullie krijg financial steun, maar je financial en je bezetting kan verstijken in dit jaar. Vanwege doordat deze energie komt op waar het is materialistic. Je materialistic world en je materialistic situatie wordt even zo balanced out. En in een goed balanced, positieve manier. Dames en heren, ik moet best wel zeggen, bedankt
voor de steun. Niet vergeten om te kijken de wekelijkse lezing om te zien wat komt uit. Geniet van deze week. Het is de week van Halloween. Als je viert Halloween of niet. Namaste. Tot volgende keer.